dat nooit meer. Nooit meer de pijn. De pijn van de soldaat die net nog naast je stond. Nooit meer de suizende oren. De suizende oren van de constante klappen. De klappen van de oorlog. En het tergende wachten. Het wachten op de volgende klap die ongetwijfeld nog harder aan zal komen dan elke klap die je tot dan toe hebt gehad. Dat nooit meer. Nooit meer de pijn. De pijn die het je familie deed toen je rustig naar ze lachte en zei dat je wel terug zou komen. Nooit meer die brief. Die brief die iets anders zei dan jij ze had beloofd. Die brief die zei dat jij niet meer zou komen. Nooit meer zou komen. Nooit meer de angst. De angst voor herhaling, de nachtmerries, het slaapgebrek, rillend zwetend wakker worden in je bed. Nee, dat nooit meer. Dat willen we nooit meer. Want dat is oorlog. Gevechten tussen mensen die zichzelf beschouwen als het hoogste dierenras. We zijn zo ver gekomen, maar oorlog is nooit verdwenen. We herdenken hen die dapper streden, maar zulke verliezen willen we nooit meer lijden. Nee, dat nooit meer. Nooit meer haat. Want met liefde en compassie kom je zoveel verder. Vrede is een geschenk. Het is onze verantwoordelijkheid dat geschenk te bewaren. Het is onze plicht. De plicht van ons allemaal. En samen kunnen we het aan. Dus nooit meer oorlog. Praat met elkaar. Help elkaar en steun elkaar. Want wij mensen kunnen zoveel beter dan dit. Vergeet nooit de soldaten die zich opofferden voor onze vrijheid, onze vrede. Maar zorg vooral dat deze opoffering niet voor niets was. Als ik zeg dat nooit meer, dan spreek ik in naam van de jeugd. In naam van de toekomst. Maar ook in naam van het verleden. In naam van het dierenrijk. En in naam van de planeet Aarde. Want dit willen wij nooit meer. Dat nooit meer. Nooit meer vechten. Nooit meer haat. En bovenal, nooit meer oorlog.